Het is blijkbaar dus geïnspireerd op de Romeinen. De Arc de Triomphe werd in 1806 door Napoleon Bonaparte besteld na zijn overwinning in de slag AliExpress. bij Austerlitz. Ja, Was dat daar rond... heeft nee, dat was daarna. Daar Ik heeft wou hij zeggen bij de gevochten. Frans-Duitse oorlog. Maar dat is pas... Frans-Duits. Daar heeft hij gevochten en toen hadden Frans-Duitse ze... oorlog. Maar jij weet het, jij kent het zo goed. Ja, het toen verhaal. hadden ze zeg maar, de Oostenrijkers. En Napoleon had die kwamen zo. Zeg maar, stel je voor je hebt Oostenrijkers hier, toen kwam Napoleon zo op ze af, maar ze wisten dus niet, ze kwamen ook van achteren. Dus toen renden ze daarheen en van achteren. Wat hij ook heeft gedaan in Austerlitz is zeg maar, hij heeft de enemies op een soort van heel groot ijsveld gekregen. Toen heeft hij met kanonskogels op het ijs geschoten.